Ik ben in Lyon. Nog maar 3 dagen onderweg met mijn 2 zussen om de vluchtweg van mijn ouders in de oorlog te reconstrueren. Maar het lijkt wel alsof we al een week onderweg zijn. Onze ouders spraken zelden over wat zij meemaakten in de oorlog. Alles zat veilig in een koffer opgeborgen. Tilly Schenk met Lex, Max en helemaal rechts mama, Mimi. Ik van Marcel. Ja, dat zijn de Rode Kruisverklaringen. Hier heb je Marianne Boers-Wening, de vrouw van Louis, vermoord in Sobibor, tezamen met haar half jaar oude baby. Afschuwelijke dingen. Kijk eens wat hier ligt. 18 april. Onze ouders, Mimi Dwinger en Barend Boers, trouwen in april 1939 in de synagoge in Leeuwarden. 3 jaar later vluchten ze voor de nazi's. In Lyon zoeken zij hun toevlucht bij consul Maurice Jacquet, die erom bekend stond dat hij illegaal hulp kon bieden. Zijn dochter herinnert zich hoe dat was. Et donc, ils montaient les 3 étages de cet immeuble et ils arrivaient ici, ils ouvraient la porte et vous avez vu que beaucoup ont trouvé le salut ici. Mijn ouders besluiten om met Emmanuel en Livia Adelaar verder te reizen. Ze kennen elkaar uit Amsterdam. Maar Vichy Frankrijk heeft zojuist een akkoord gesloten met de nazi's om 30.000 Joden uit te leveren. Samen met meer dan 100 andere Joden worden ze via een list opgepakt en het ziet er slecht voor hen uit. Daar zaten ze, opgesloten, konden geen kant op en wisten niet hoe het af zou lopen. Ja, dat moet heel angstig zijn geweest. Maar mijn ouders en de Adelaars hebben ongelooflijk veel geluk. Ik sprak met de prefect en de wapenstilstandcommissie, wat feitelijk een Gestapo was. En ze moesten toezien. Door het onverschrokken optreden van de Joodse handelaar Sally Noach komen ze vrij en kunnen ze zich beraden op de volgende stap. Aanvankelijk wilden mijn ouders naar het neutrale Zwitserland vluchten. Maar ze veranderen van gedachten en kiezen voor de route over de Pyreneeën naar Spanje. Van daaruit is Engeland per boot te bereiken. Ze willen meevechten met de geallieerden, zoals alle Engelandvaarders. En mijn vader wil ook bijdragen aan de strijd. En dus wordt hun route verlegd. Ik heb hem op een paar foto's gezien als soldaat. Ja, dan was hij anders dan toen hij mijn vader was. Maar dat kan ik me wel voorstellen. Ik kan me er heel weinig bij voorstellen. Mijn vader was een hele romantische man en heel lief en heel beschermend. Maar ik heb hem nooit kunnen voorstellen als soldaat. Ik denk dat het helemaal niet bij hem paste. Nee. Adelaar schrijft in zijn verslag dat de Nederlandse consul in Perpignan, Kolkman, hen niet kan helpen aan uitreispapieren voor Spanje. Ook waarschuwt hij hen zeker niet met 2 vrouwen illegaal de Spaanse grens over te gaan. Het was volgens hem te gevaarlijk en hij wenst niemand een verblijf in een Spaanse gevangenis toe. Daarom zoeken Emmanuel Adelaar en mijn vader een passeur, een gids, die hen tegen betaling over de Pyreneeën wil loodsen. Adelaar schrijft daarover: de volgende dagen werden benut om contact te zoeken met de meest onguur uitziende Pyreneese herders die in café Palmarium op klandizie zaten te wachten. Die passeurs woonden in de Pyreneeën.
in de bergen, dat waren herders. Vooral die kenden natuurlijk ieder paadje van de bergen. Ja. En die wisten heel precies hoe ze bij de Spaanse grens konden komen. Ja. Kijk, hier boven Office de Tourisme, daar staat dus Palmarium, dat is de originele naam. Ah, c'est l'ancien Palmarium. Voilà. C'était les années 50. 50. Voilà. Ik denk dat dit nog ver voor 1950 is. En dat dit misschien, of lokale bevolking of zelfs misschien ook die passeurs zijn uit de Pyreneeën. Adelaar schrijft: we sloten tenslotte een contract met de eenvoudigste en goedkoopste passeur. Eén die ons geen gouden bergen beloofde, zoals om ons voor 100.000 francs naar Lissabon te brengen. Want de mensen die daarin gevlogen zijn, hebben het er niet levend afgebracht. Ze nemen vanuit Perpignan de trein naar Prades en lopen vervolgens naar Vernet-les-Bains, een kuuroord in de Franse Pyreneeën dat op 1400 meter hoogte ligt. Daar wachten ze een tijdje op hun gids en intussen voegt een Belgische parachutist zich bij de groep. Hij was boven België gedropt en maakte deze tocht voor de 3e keer. Ze kijken vol bewondering naar hem. Na de oorlog vertelt mijn moeder in een Amerikaanse krant onder de schuilnaam Maria Wessels over de ontmoeting met de passeur in Vernet-les-Bains aan het begin van hun bergtocht. Eindelijk vonden we een passeur. Het was een warme dag, maar we moesten van hem toch onmiddellijk van start gaan. We hadden geen tijd meer om eten en drinken te kopen. Dat gaf volgens hem niet, want we zouden niet hoger klimmen dan 500 meter... en we zouden in 6 of 7 uur aankomen op onze bestemming. Misschien dat ja. Spreken we ze zo aan? Ja, ik spreek ze zo aan. Bonjour, monsieur. Bonjour. We willen de route volgen die onze ouders hadden gelopen. Maar wie kent die tegenwoordig nog? We benaderen een groepje oudere mannen om te vertellen dat onze ouders vanaf hier gevlucht zijn. De oudste man kent de route en wijst ons de weg aan op de kaart. Moi, je l'ai faite. Tu l'as fait? Oui, je l'ai Et ça faite prend de combien Mentet. de temps Depuis depuis? quand même une journée. Parce que moi, on est parti de Mentet, mais dès qu'on monte de Mentet, on va à l'Espagne. Très bien. On va de Mentet, on va à l'Espagne. Donc si tu fais, on descend sur l'Espagne. C'était quand même pénible à faire. Mais il faut s'imaginer que les réfugiés en 42 étaient Ils n'avaient rien pratiquement. sans des vêtements, Ils n'avaient rien pratiquement. Oui. sans... Et c'est vrai que fallait sauver leur vie, hein, parce que c'était... Oui. C'est ça. Bon, encore une fois, merci Je monsieur. vous en prie. Merci Au revoir. beaucoup. Ça, c'est des histoires. Ça. Au revoir messieurs, revoir. merci. Continuation. Merci beaucoup. Au revoir. Oké, we gaan weer instappen. En dan gaan we de bergen in doen. Precies de route waarvan we weten dat papa en mama die route genomen hebben. In het begin gingen we geleidelijk omhoog. Maar na uren gelopen te hebben, waren we niet veel dichter bij de grens gekomen. Onze passeur dronk wat wijn, maar wij kregen niets. We hadden honger en dorst. Als mijn moeder iets zei, was ik dankbaar met wat ze zei. En dan ging ik niet van de gelegenheid gebruik maken om daar meer over te weten te komen. Dan had ik al iets meer informatie. En daar vormde ik mijn beeld van en daar fantaseerde ik over. Vooral de Pyreneeën, want dat is waar ze het over had. Misschien is dat het angstigste geweest wat ze heeft meegemaakt. Wij, als kinderen van Joden uit de Tweede Wereldoorlog, stelden geen vragen aan onze ouders. Geldt dat voor meer Joodse kinderen? Hoe was dat voor de kinderen van de bekende nazijager Simon Wiesenthal, die samen met zijn vrouw vele concentratiekampen en dwangarbeid overleefde? In Israël werken zijn dochter Paulinka en haar man Gerard Kreisberg als psycholoog en psychiater en met slachtoffers van de Holocaust en hun kinderen. Ik zoek ze op in hun buitenhuis aan de grens met Syrië.
Bij ons thuis werd er nooit over gesproken. Nooit. Ja, geen voet op Duitse grond zetten meer. Geen voet op Oostenrijkse grond zetten meer. Dat soort dingen. Geen Duitse auto kopen. Geen Duitse auto kopen, geen Duitse spullen kopen. Maar daar werd nooit over gesproken. En wij draaiden keurig mee, hebben nooit gevraagd. Dom genoeg, want talloze informatie ontbreekt mij. Heb ik niet. Ik heb niet gevraagd. En nu is het te laat. Ik geloof het is moeilijk om je ouders in een moeilijkheid te zien. En ik geloof dat de overlevenden kwetsbaar waren, kwetsbaar behandeld werden. En ik geloof dat voor kinderen dit is iets waar je eigenlijk niet zo graag aan wilt. Je kunt in zijn algemeenheid alle mogelijke informatie winnen, maar om dat persoonlijke verhaal van je ouders te horen, is niet makkelijk, die confrontatie. Ten meer dat je ook te maken hebt met ergens de impliciete boodschap van die ouders erachter, die er eigenlijk nooit over gesproken hebben. Ik bedoel, dat kun je niet vergeten, dat dat er is. Dus er is uitgezonden aan je. Niet over praten, niks over vragen. Heel simpel. En dat hebben we dan eigenlijk vrijwel allemaal ook gedaan. Niet gevraagd. Ah ja, zijn we op de goede weg? Nou ja, we hebben weinig keus. We hebben flarden van de oorlog gehoord. Dat mijn ouders gevlucht zijn, wisten we. Dat ze de Pyreneeën over zijn gegaan. Maar het bleef voor mij bij woorden. En ik heb me eigenlijk nooit ingebeeld, dat kon ik ook niet, want meer hoorde ik niet, wat dat betekend heeft. En deze reis leert me nu wat ze hebben doorstaan. En wat het betekend heeft voor hen. En ook voor de vluchtelingen nu. Want daar vergelijk ik een beetje mee. Wat dat betekent om vluchteling te zijn. En niets te hebben. En andere mensen te moeten vertrouwen. Waarvan je niet zeker wist of ze te vertrouwen waren. Maar je had geen keus. Adelaar schrijft: de ontoegankelijkheid van de bergen maakte grote indruk op ons. Tegen de avond begon de klimpas echt. Later bleek de reden daarvoor te zijn ons het zicht op de honderden meters diepe afgrond te besparen. Bij mij en mevrouw Boers deed de vermoeidheid zich voelen. Gepraat werd er niet, want in de nacht was geluid over grote afstand hoorbaar. De intense kou maakte ons aan het huilen en we vergaten onze honger. Rond middernacht kwamen we aan bij een grenspaaltje. Verderop lag Spanje. We hielden elkaars hand vast en huilden. Ook Adelaar zegt: het was een emotioneel moment dit hoge punt te bereiken zonder verdere incidenten in de vorm van grenspatrouilles. De aanblik van dit eenvoudige grenspaaltje zal ik niet licht vergeten. Portée de Montet, dat is de grens met Spanje, waar het paaltje moet staan, waar ze dus wisten dat ze Spanje en daardoor bezet Europa achter zich konden laten. En daarom hadden ze een passeur die hier ieder pad natuurlijk kende. En van wie de bedoeling was geweest dat hij ze niet alleen eigenlijk tot de grens gebracht zou hebben, maar dat hij ook met ze afgedaald zou zijn naar Setcassas. Dat heeft hij Maar niet hij heeft gedaan. ze in de steek gelaten bij de grens. Op de grens heeft hij ze in de steek gelaten. Toch was onze vreugde van korte duur, want de gids die we hadden betaald ging er vandoor. We waren helemaal alleen op 3000 meter hoogte. We konden geen woord uitbrengen van de schok. Maar ik denk toch dat het misschien een misverstand is geweest dat zij hadden begrepen dat die gidsen tot in Spanje beneden zou brengen. Zou best kunnen. Ja, En want dat gebeurde nergens. Want ik heb in de meeste verhalen gelezen dat inderdaad de vluchtelingen achtergelaten werden op de grens. Ja.
Die Spaanse passeurs hadden geen enkel interesse. Niet alleen geen interesse, maar dat werd te link voor ze. Dat werd ook te link voor ze. Ze konden ook gearresteerd worden door de Guardia Civil natuurlijk. Ook zij hadden geen papieren voor Spanje. We hebben al gehoord dat er passeurs zijn geweest die opgepakt zijn, die verraden zijn. Ja. Misschien door dorpsgenoten, misschien je weet niet door wie. En die opgepakt zijn en ook zelf in concentratiekampen terecht zijn gekomen. Ik denk dat ze niet zo makkelijk op Spaans grondgebied konden komen. Nee. En hier moeten ze dus precies dat pad wat wij vanmiddag gewandeld hebben, moeten ook zij gewandeld hebben, maar onder hele andere omstandigheden. Met het enige voordeel dat ze respectievelijk 25 en 32 jaar oud waren. Dat is natuurlijk wel een groot verschil. Dat is een groot verschil. Ja. Uiteindelijk besloot mijn man hulp te gaan zoeken beneden op de berg. Die hele vreselijke nacht en de volgende dag bleef hij weg. Toen we alle hoop hadden opgegeven, hoorden we een zwakke stem die mijn naam riep. En niet lang daarna kwam er een oude herder die ons bij mijn echtgenoot bracht. Hij lag op zijn rug. Tranen rolden over zijn wangen en hij kon geen woord uitbrengen. Ik ging naast hem zitten en hield zijn hand vast. Adelaar vervolgt. We hadden hem nooit mogen laten gaan. Die fout hadden we niet moeten maken. We moesten toen nog aan de steile, levensgevaarlijke afdaling beginnen. Onze ouders hebben 3 dagen en 3 nachten geklommen. Van beneden naar boven en van boven naar beneden. En als ze niet gevallen zouden zijn of naar beneden gestort zouden zijn in een ravijn, dan hadden ze van de kou om kunnen komen. Mijn vader, die verdwaald is, had van hyperthermie of van dorst of van voedselgebrek om kunnen komen als de schaapsherdersjongen hem niet gevonden had. Het aantal mogelijkheden om het niet te overleven is legio. En wat mij dat doet is, hoe vaak kun je geluk hebben in je leven en iedere keer net de dood ontsnappen. Ik zou hier niet zitten als ze niet iedere keer opnieuw de dood ontsnapt waren. Aan de ene kant dat gevoel van de grens bereiken, de vrijheid, althans niet bezet, Europa. En aan de andere kant, ze wisten niet eens wat ze nog te wachten stond en dat was nog heel wat. Het was toch een verschrikkelijke tocht. Veel erger dan ik nog van papier had kunnen voorstellen. Het enige wat mama heeft genoemd en papa ook. We zijn de Pyreneeën overgegaan en mama heeft de longontsteking aan overgehouden. Maar hoe het werkelijk was, daar kon ik me geen... Nee. Ik had er geen verbeelding bij. Nee. Nou, ik heb een goed gevoel dat we een fractie hebben nagelopen van wat zij op de vlucht hebben meegemaakt. Ja. Ik voel dat, klinkt misschien heel dramatisch, een beetje als een eerbetoon. Ja, maar dat is het ook. Dat is het ook. Ja. Nou. Adelaar schrijft: die nacht sliepen we in een hutje van stenen. Het was een soort schuilplaats voor de herders. We kregen drinken uit een grote leren wijnzak en suikerklontjes. En die versterkten ons aanmerkelijk. De volgende avond kwam hij ons halen, voor de afdaling, naar het eerste Spaanse dorpje. De Belgische parachutist reist direct door. Van hem weten we verder niets. Daar zie je de pas van waar ze Spanje zijn binnengekomen en dan afdalen te voet tot ze hier in het eerste berggehucht aankomen, Setcases. En we weten dat de herdersjongen
die papa gevonden heeft toen hij verdwaald is, de hele groep van 5 mensen hier naar beneden heeft gebracht. In dit kleine boerengehucht doet mijn vader iets wat de sleutel tot hun redding in Spanje zal blijken te zijn. Emanuel Adelaar heeft het in zijn vluchtverhaal genoteerd. Anders hadden we dit nooit geweten. Mijn vader schrijft een briefkaart naar een Spaanse zakenrelatie, Feliu Barnola. Voor de oorlog kocht hij textiel bij hem. Toen de Spaanse bevolking honger leed tijdens de burgeroorlog, stuurde hij Barnola voedselpakketten via het Rode Kruis. Dat zou de brievenbus kunnen zijn, bij wijze van spreken. Het is een nieuwe brievenbus, maar dat zou de oude brievenbus kunnen zijn, waar de herdersjongen de kaart aan Barnola heeft gestuurd. Dus wat we nu gaan doen is, we gaan even een kaartje schrijven aan de Fondation van Barnola. En hij heeft iets geschreven van, als je deze kaart niet binnen zo en zo lang ontvangt, dan is het mis met ons. Want mijn vader en moeder hielden er rekening mee dat ze weer konden worden opgepakt. Ze hadden ook niet de juiste papieren. We sturen nu een kaart naar de nazaten van die Spaanse relatie van mijn vader. Sabadell, Barcelona. Warmest regards from Seth Cassis in memory of Mr. Barnola, the 3 Boers' children. Nou, Daar gaat hij. Nou, ik ben benieuwd. ik hoop dat hij aankomt, maar we zullen in ieder geval aan de Barnola's laten weten Dat we in Spanje... dat we in Seth Cassis de tweede aanzichtkaart verstuurd hebben van Boers aan Barnola. De eerste was 75 jaar geleden. Adelaar schrijft: iedereen, ook elke Spanjaard die wil reizen in het land van Franco, moet voorzien zijn van een door de plaatselijke politie afgegeven pas. In de treinen wordt ook een controle door de politie gedaan, terwijl op de wegen overal versperringen zijn aangebracht. Illegale bewegingen in Spanje waren dus praktisch onmogelijk. En de manier van reizen, zoals we dat door Duitsland bezette gebieden hadden gedaan, kon hier niet meer. In ons hart waren we ervan overtuigd dat we vroeg of laat opgepakt zouden worden door de Spaanse politie. Dan zouden we worden uitgezet naar bezet Frankrijk, wat natuurlijk minder aangenaam zou zijn geweest. Het was de zaak zo ver mogelijk van de grens te geraken. Ze kwamen midden in de nacht aan en toen zijn ze gaan eten. In het verhaal van Adelaar staat: nadat we daar circa 10 minuten gezeten hadden en vele dorpelingen ons aangegaapt hadden, kwam er een patrouille van 3 man van de Guardia Civil binnen en was het voorlopig met onze vrijheid gedaan. Hier hebben ze dus gezeten. Hier zaten ze te eten na al die dagen, 4 dagen in de bergen. De eerste maaltijd die ze eten en na 10 minuten worden ze gearresteerd. En wat bleek, dat hebben we met eigen ogen gezien. Het politiebureau was tegenover de herberg waar ze aten. En het kan zijn dus dat iemand uit die herberg ze verraden heeft. Omdat ze er zo anders uitzagen, omdat ze een andere taal spraken. Ik weet het niet. Dat het nog bestaat, hè? Ja, en dat het nog... Het is vervallen. Het is al die jaren blijkbaar niet meer gebruikt. Dus het ziet er echt authentiek uit. Hier zijn ze naartoe gebracht en hier zijn ze verhoord met z'n 4 door de Guardia Civil. Opnieuw beschrijft Adelaar dat in zijn verslag. Ze waren heel vriendelijk voor ons en ten opzichte van de dames zelfs bijzonder beleefd. We kregen een stuk chocolade te eten en men maakte ons duidelijk dat wij onder politietoezicht moesten blijven, maar dat op vrouwbezoek niet gerekend was in het hoofdbureau. Daarop ging een guardia met de dames tegenover het bureau aanbellen en werden de vrouwen bij een Spanjoolse ingekwartierd. Zoals wel eerder kreeg ik een beetje de indruk dat de politie, de lokale politie, eigenlijk
niet wist wat ze aan moesten met die mensen. Dat ze niet wisten wat de regelgeving op dat moment was. En dus maar heel vriendelijk voor ze waren. Want het waren toch geen misdadigers, geen moordenaars. Heel vreemd, ja. Maar dat is oorlogstijd. Ja. Nogmaals, mijn ouders vertelden dus bijna niets. Maar vluchten is niet, dat doe je niet voor je plezier. Maar ik heb me nooit kunnen voorstellen dat er zoveel arrestaties en hindernissen waren. Keer op keer. Een schrijver, zo stel ik het me steeds voor, zou dit allemaal niet kunnen bedenken. Dat in zo'n kort tijdsbestek de mensen zoveel ellende en hindernissen en drama hebben meegemaakt. En dat is dus ook wat ik me thuis nooit heb kunnen voorstellen, dat het zo heftig was. De werkelijke problemen starten in Spanje, waar ze van gevangenis naar gevangenis gaan en waar het volkomen onveilig voor ze is. Hoewel Spanje het enige adres is waar ze uiteindelijk weten dat er een kans is dat ze een boot kunnen pakken en werkelijk naar de vrije wereld toe kunnen. In de hele weinige keren dat ons ooit verteld is dat hij in Miranda del Ebro is geweest, dan sprak je over het kamp. Ik was in een kamp. Hij heeft nooit gezegd wat hier staat. Dat het een concentratiekamp was.